De laatste tekkens en sliepzekken van Oekraïne waren juist de joen nog naar de kazerne gebracht. Van de morgen, vlak van vertrek, zie je de brandwachtauto in Kolm groot vol. Het is 100% brandweermateriaal en 30% uiteindelijk tekkens, verband, medicijn. Ja, dat soort wordt al hier. Dus, maar 100% is brandweermateriaal en dat houdt in pakken, helmen, lasers, brandweerslangen, redgereedschap. Als alles in de brand staat, dan moeten ze blussen. Dus ze moeten blusmateriaal maar ook pakken, want het is daar ook koud. Dus, en ja, ze moeten een beetje veilig worden. Daarom had de brandwacht de oranje weken een soort gwot inzamelen. Albert en Jelle van de brandwacht in Kolm rieden mij de auto richting Eerst-Europa. Wij gaan naar Chilau, dat ligt in Roemenië. En daar hebben we hele goede contacten, al jaren hebben we dat. En ja, dat is een stichting en die doet alleen nog maar goede doelen. Dus dan wist 100% alles wat we daarheen brengen, komt in goede plakdel. De actie wordt stiepen door de veiligheidsregio. Die stelt de auto, de brandstof en de overnachtings beschikbaar. Ik vind het fantastisch wat Albert en Jelle aan het doen binnen. Het is ja, typisch wel een hulpverleningsactie. Hè. Er is wat onderhand in de wereld en ze springen voort in hulpstand. En het is geweldig als je hoeveel spullen dat er voort inleveren binnen. En nou, die hele vrachtwagen zit vol, groot vol. Dus ja, dat is gewoon geweldig. En dat ze daar een titel steken, wij stiepen dat graag. Als alles klaar is, kan de reis beginnen. Maar met zo'n grote brandwachtauto is dat nog een hele tocht. We proberen Joert in Hielendal achter in Duitsland te komen. En dan morgen in Eind-Hongarije. En dan zaterdag het laatste stuk in Roemenië. En dan kunnen we zaterdag in de rest van de dag de zaak leeghelden. En dan gaan we dus 9 gaan wij weer richting Nederland.